Op de boerderij van Vroom in Slootdorp in de Wieringermeer werd dit jaar met extra zorg het gereedschap opgeknapt. Want boer Vroom wilde, als hij met zijn gezin naar Canada vertrok, alles keurig voor zijn opvolger achterlaten. Boer Vroom is niet de enige Canada-vaarder in ons land. In Bijlen zijn we de tuinier Gerritsen gaan opzoeken. Ook hij ziet hier op de duur voor zijn kinderen geen bestaansmogelijkheid meer. En dat geldt ook voor boer De Groot in Lichtaard, Friesland. We troffen hem toen hij van het land kwam. Dat wijde Friese land dat hij nu gaat verruilen voor het wijde land van Canada, waar hij zijn vak zal blijven beoefenen. Metselaar Hoekstra uit Kneipe zal in Canada in zijn oude vak terugkeren. Hij zal de troffel vaarwel zeggen en de hand weer aan de ploeg slaan, zoals hij dat vroeger in Nederland ook deed. In Buitenpost komt ook een boerderij leeg. Hier vertrekt boer Veenstra met zijn gezin. Allen gewapend met een flinke dosis kennis van het Engels, die ze zich onder leiding van pa hebben verworven. 57 mensen, waarvan de oudste bijna 60 en de jongste nog geen jaar is, allen leden van één familie, vertrekken uit Putten op de Veluwe. En ze gaan met z'n allen nog even op de foto. Deze dagen zijn we in Rotterdam gaan kijken toen het tijdstip van vertrek was aangebroken. In totaal gingen 750 Nederlanders naar Canada. En het is te begrijpen dat de douane er wel het een en ander mee te stellen had. Moeder Vroom uit Slootdorp zagen we er terug met de kinderen. En ook zagen we er tuinman Gerritsen uit Bijlen met zijn gezin. Ze waren al gauw geacclimatiseerd. Metselaar Hoekstra vonden we aan boord toen er snoep een rol gehouden werd. Boer De Groot had voor deze gelegenheid wat extra Hollandse sigaren bij zich gestoken. Ten slotte is Sweet Caporal ook niet alles. En zo ging dat de hele dag door, van 's ochtends 8 uur tot 's middags 5. Uit alle delen van Nederland kwamen ze. Dat ze het vooral de eerste tijd niet gemakkelijk zullen hebben in Canada, weten ze. Dat er hard gewerkt moet worden, weten ze ook. Maar ze zijn optimistisch en vol vertrouwen. Ze zullen het wel klaren. En ze zullen voor hun kinderen een toekomst bouwen. Mogen het hun allen goed gaan daarginds.